net zoals wij. En we reden inderdaad al een tijdje achter jullie. Ik had het gezien, ja. Ja, omdat wij gezien hadden, linksachter is een van de 2 bandenstukken. Dat klopt. Gisteren hebben we een flinke klapband gehad, 12 kilometer hier vandaan. En toen was dat toevallig bij een garage. Dus die hebben ons uit de brand geholpen. En ik had maar 1 reservewiel bij me, dus voor de laatste 12 kilometer hadden we iets van nou. Waren ze allebei stuk dan? Allebei zijn geklapt, ja. En dat met die onwaarschijnlijke snelheden van 25 km per uur die jullie bereiken. Ja, zo gaat dat dan, hè. Ja. En dan uiteindelijk rijden jullie hier de buitengebieden van Horst, Tienraaij, grens van Horst en Tienraaij in. Met als eindbestemming deze plek. Ja. En wat is dit? Nou, plek? het was mijn wagen, ik heb hem gebouwd. En ik heb er een jaar in rondgereden, meer in het oosten van het land. En nou staat hij een beetje stil, dus nu is hij aan de volgende bewoner toegezegd. Ja, dit is onze en die gaat vakantieplek. hier hem voorlopig neerzetten. Hoe cool is dat? Ja, toch? Nou ja, ik zag net al, toen we hier aankwamen rijden, ik zag daar ook al een paar auto's staan. En hier is een enorme speeltuin ook, geloof ik. Ja, klopt. Ja. Dat... Alleen over deze plek kunnen we niet zoveel zeggen in de media. Oh. Want Limburg 1 heeft de rechten op de eerste beelden van dit. Ja, dus dat moeten jullie even met L1 bespreken, hoe dat zit. Maar wij zijn L1. Ja, nou ja, er zijn afspraken met L1, want er is een documentaire van 10, 20 afleveringen die wordt uitgezonden volgens mij 2020. Van Wiek Lensen. Dus, Wiek? Ja, die heeft de rechten. Maar Wiek dus... kennen wij wel. Ja. Ja, nee, dat kunnen we met Wiek wel een draai aan geven. Maar kijk. Maar ik mag sowieso niks naar buiten brengen over de plek zelf. Want, maar we hebben het over de... Ja, dat mag. De wagen, ja, dus over die plekken. Nee, over die plekken. Nee. Ik vind jullie kijk, omdat wij zijn ook van Ongerwijk en jullie ook. Ja. Maar jij hebt hem gebouwd. Ik heb hem gebouwd, ja. Mag ik zeggen dat jij precies bij zoiets past? Ja, ik heb het zelf gebouwd, dus ik bouw het in mijn eigen stijl natuurlijk. Heb je al binnengekeken met de camera? Nee, nog niet. Zullen we even binnenkijken? Ja? Ga je mee, Nino? Ja. Ik laat wel de motor even draaien, want de accu's zijn een beetje slecht. We kunnen hem niet nog een keer starten. Nee. Dan doet hij het waarschijnlijk niet meer. Ja, dan moeten we weer een auto aansluiten. Nu weer een beetje overstarten. Nou, het is wel een beetje een zooitje, hè, maar... Ik doe de deur ook hoor. Ja, als je... Oh, hij doet kijk, de master entrance doet hij... Het is fantastisch, man. Ja. Dit is de meest obscuur, klinkt misschien een beetje negatief. Ja, het is wel echt... Maar de meest bijzondere, is het een camper of hoe moet ik het noemen? Ja, tiny house denk ik, dat het daar meer onder valt. Zelfrijdend tiny house. Met een lichtstraat zelfs. Ja, zeker. Kom binnen. Is dit... Kijk nou toch. Dit is dan, heb je dat allemaal zelf gedaan? Ja, ook? Ja, met de hand. Dus het was een SUV-wagen en daar heb ik eigenlijk de hele bovenkant afgeslepen. Alleen het cockpitje laten zitten. En toen heb ik de vloer uitgevlakt en ben ik dit erop gaan bouwen. Een soort mini-huisje. En wanneer ben je eraan begonnen? Ongeveer 1,5 jaar geleden. Heb ik in 2 maanden heb ik hem gebouwd, want we moesten ons huis uit. En toen was hij redelijk klaar. Dan hebben we een festival ook nog in Dalfsen. En daar hebben we hem afgebouwd. Samen met wat vrijwilligers. En, Kom je uit die buurt? Ik kom uit Dalfsen, ja. Uit Dalfsen? Ja. Oké. Oh, leuk. Ja. Ja, daar komen lekkere biertjes vandaan ook. Dalfsen, ja dat klopt. Ja. Daar zit een lokaal brouwerijtje en die maken echt hele lekkere biertjes. Ja. Ik ken iemand uit Dalfsen, die zie ik 1 keer per jaar. Ja, die neemt al de biertjes voor je mee. Ja, sinds 2 jaar neemt ze altijd 1 of 2 biertjes mee. Mooie artwork ook. Ja, leuke etiketjes en heel leuk. En in Dalfsen heb je hem afgebouwd. Ja. Maar heb je er zelf in gewoond? Eerst even terug, waarom moest je je huis uit? Nou, wij wonen off the grid op een parkje wat een beetje vergeten was. En toen zijn we daarheen gegaan. Hebben we 8 jaar gewoond met een soort van... Commune?
Nou ja, nee, niet echt hoor. Het was wel vrienden met elkaar, een aantal. Maar vooral met dezelfde ideeën over harmonisch met het natuurleven. En off the grid, zonder voorzieningen, je eigen spullen gewoon Is regelen. off the grid een beetje permacultuur achter? Ook. Off the grid betekent eigenlijk dat je zo min mogelijk gebruik maakt van de nutsvoorzieningen van supermarkten. En dus dat je zoveel mogelijk je eigen eten, en je eigen stroom, en je eigen water en je eigen poep afvoert. Composteren of zo? Ja. En na 7 jaar was er een landelijk beleid dat wonen op vakantieparkjes aangepakt zou worden. En dat heeft maar heel kort geduurd, want het was niet vol te houden. Toen werd het aan de gemeentes gegeven, toen heeft Dalfsen ervoor gekozen om te gaan handhaven. Dus toen moesten we het huis uit, kregen we een dwangsom, moesten we weg. Oh. Dus toen heb ik deze gebouwd en zijn we hier een jaar mee onderweg geweest. En wie is we? Ik, mijn vrouw en mijn kind. Oh. Ja. Een gezinnetje van 3. Ja. Hoe oud is je kind? 7. 7. Ja. Jong of meisje? Meisje. Meisje. Hoe heet ze? Lely. Lely. Ja. Komt ze in de buurt qua uiterlijk? Ja. Ja? Jawel, ja, blonde, weelderige boshaar. En, Net zo'n bos haar als zoiets. jij hebt? Ja. Dus dat heeft ze van papa? Ja. Hoe is dat dan om hier een jaar in te wonen met z'n 3? Nou, ging heel goed. Het was nooit onze droom om in een tiny house te gaan wonen. Wij zijn met een andere droom bezig, met een ecodorp bouwen. En daar zoeken we land voor. Maar na de omstandigheden is dit heel goed bevallen. En ja, het rijdt, dus je kunt elke keer ergens anders naartoe. En het nadeel daarvan is dat je dan geen eigen plek hebt. Je kunt geen moestuin aanleggen. Je kunt niet je voorzieningen zoveel om je plekje heen weghalen. Maar het was wel een heel avontuur. En hoe doe je dat met Lely, met school en zo? Wij doen thuisonderwijs. En wie is dan, welke vakken geef jij? Nou, Of is dat eigenlijk gewoon wijze levenslessen? Ja, ook. Nou, het is natuurlijk, ze is nu nog 7, dus de eerste jaren is vooral spelen en spelenderwijs leren. Dus spelletjes doen waarbij je dit lezen en schrijven en rekenen. En dat zijn de basis. Daarnaast wil ze ook gewoon filmpjes kijken, maar dan laten wij haar in Engels en Duits filmpjes kijken. Dus ze spreekt al vloeiend Engels en een beetje Duits. En nou, ik ben wel technisch onderlegd en wiskundig en natuurkundig. Dus dat zijn de dingen die ik haar kan leren. En hoe bouw je nou je eigen huis? En alle technische aspecten daarvan. En mijn vrouw die heeft een culturele opleiding, dus die doet al veel meer de spelgerelateerde lessen over... Ja, Hoe heet je vrouw? Katelijn. Katelijn. Ja. En waar zijn ze nu? Die zijn nu nog, het is nu in Dalfsen. We zitten nu weer tijdelijk in ons huisje, want we mogen er wel een tijdje verblijven. Is dat datzelfde huisje waar jullie uit moesten? Ja. Dus Ja, wij stonden daar ingeschreven en we hadden we hadden wat bouwwerken gemaakt wat dan iets te hoog was. En ze moesten ons... We waren een soort van voorbeeld van het mag niet. En zij zijn op tv en in het nieuws en in de krant. En dus we moeten dat... Als we hun aanpakken, dan is het duidelijk. En dat... Maar goed, het is nu weer redelijk bedaard. En we zitten er nu voor de winter sowieso. En we staan niet meer ingeschreven daar, dus we hebben geen woonadres daar meer. Maar het is nog steeds ons vakantiehuisje. Hoeveel grond heb je nodig voor dat ecodorp? Idealiter zouden we 10 hectare willen. We kunnen ook op de helft beginnen. Maar we hebben ook een festival wat behoorlijk uit de klauwen gegroeid is. En dat zouden we heel graag als jaarlijks dorpsfeest willen doen. Is dat festival wat achter op de camper staat? Living Village. Living Village? Ja, Oh, ja. kijk. Ja. Ik ben de oprichter van Living Village Jullie hebben Festival. gewoon een eigen kledinglijn, man. Ook nog, ja. Het is best mooi. Het is helemaal een ecologisch duurzaam festival. Alles eten is biologisch, zelfs bier en wijn is biologisch. Allemaal workshop over hoe pak je nou zoiets aan, hoe kom je los van het systeem, of in ieder geval van de nutsvoorzieningen, tot aan lokale geldsysteem, maar ook gewoon een dik vet feest met bandjes en een dansvloer. En waar, is dat elk jaar op dezelfde plek? Ja, in Dalfsen. In Dalfsen? Ja. Daar zijn natuurlijk dan ook weer die biertjes verkrijgbaar. Ja, en, nou, we hebben ook een jaar een eigen bierlijn gehad. Daar hebben we er nog wat van, door die brouwerij gebrouwen ook. En ja, we lopen nu tegen de 3000 bezoekers aan en dit is een 5-daags festival. Dus best wel... 5 dagen? 5 dagen op, ik denk iets van 15 hectare land aan de rivier. Echt super mooi. En van wie is dat land? Dat huren we dan van een boer die daar zit. 1 keer per jaar. Cool. Ja.
Best wel. Is dat toevallig niet een boer die op leeftijd is of misschien wel stopt met zijn bedrijf, zodat jullie daar misschien ooit eens dat ecodorp... Nou, voorlopig zit dat er daar niet in. Maar Dalfsen heeft wel nu aangegeven, omdat ook het hele tiny house verhaal nu in opkomst is, zijn ze nu bezig met te kijken wat er kan in Dalfsen, hoe de gemeente daar ook kan assisteren. Dus er ligt nu wel een opening. Dus we zijn nu bezig een pilot te schrijven. En dan gaan we dat indienen, eerst maar eens bij Dalfsen, maar dan ook bij andere gemeentes. Dus in principe kijken we naar heel Nederland. Als er ergens een plek is. En we gaan dan niet zomaar een ecodorp bouwen. Maar ik ben 11 jaar bezig met een techniek waarin we een soort combinatie tussen aardehuis en levend huis maken. Dus Loop even mee naar buiten. Ja, want ik denk dat daar hebben we de bron weg en ik wil eigenlijk nog wel wat meer weten. Even terug naar deze plek. Ik moet zeggen dat ik vind jouw plintje, dat is de finishing touch, hè? Ja, het is nog niet helemaal rond. Kijk, maar, hier. Hier. Gathering of the Tribes. Ja, Gathering of the Tribes was het tweede jaar, het ondertitel. En elk jaar is het weer wat anders. En dit jaar zijn we nu net weer begonnen met het hele verhaal. Maar een tribe, ik heb daar ook wel eens over gelezen. Mensen die... als je een bepaald gedachtegoed hebt, dan moet je eigenlijk zorgen dat je een soort van tribe om je heen verzamelt. Hè? Ja. Waardoor eigenlijk het van onderuit gaat groeien, in plaats van dat je iets van bovenaf oplegt. Kun je dat daar een beetje mee vergelijken? Spread the word? Zeker. We zijn begonnen met de droom voor een levend dorp. En daaruit voort kwam toevallig eigenlijk langs dat ik gevraagd werd om een bestaand evenement om te bouwen naar een festival. Dat is uiteindelijk niet doorgegaan, maar toen waren we zo ver dat we het gewoon ons eigen festival hebben gemaakt. En de Gathering of the Tribes is ook omdat we hebben iets van 13 verschillende areas op het festival, die allemaal gehost worden door een tribe. Dus je hebt bijvoorbeeld een club uit Wageningen, die hebben een ecodorp in Wageningen, die draaien bij ons het akoestisch podium. En dan helemaal off the grid met windmolens en zonnedingen, dus dat stuk is helemaal... Dat bouwen ze daar allemaal op? Dat is voor 5 dagen? Ja, we bouwen daar 2 weken op. 1 week leggen we het hele grid aan, dus stroom en water en afvoer en zo. En de tweede week dan komt eigenlijk uit heel Nederland en daarbuiten komen mensen naar ons toe om alles op te bouwen. Dus we hebben een muziekcollectief, de Colored Monkeys uit Zwolle, die bouwen een hoofdpodium. En we hebben ontzettend veel clubs die allemaal samenkomen. En het is ook het festival. Het unieke aan dit festival is dat de sfeer ook voelt alsof je in je familie thuis komt. Dus iedereen knuffelt elkaar.